Welkom leerlingen van HAVO 5 en VWO 6. Welkom bij dit examen uit 2023, tijdvak 1. Dus dat is het eerste examen. Pregunta 21. Introduction. Alemania acepta el cambio de frontera na oeste después de la Primera Guerra Mundial. Después el Tratado de Versailles. E pregunta está, in welk verdrag gebeurde dat? Primeiro de qual tratado se associou. En trouwens, o mestre conhece tur e tratado nan, cada tratado nan tá importante, tá conectar com a Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial tá muito importante, relato e examen de 27. Seguro. Ja? In welk verdrag gebeurde dat? Primeiro de qual tratado se associou. Gebeurde dat via het Kellogg-Briand-pact? Gebeurde dat via het Molotov-Ribbentrop-pact? Gebeurde dat met het verdrag van Locarno? Of gebeurde dat met het verdrag van München? En alle verdragen zijn belangrijk voor het examen van 2027. O mestre conhece aqui. Denk er even goed over na. En als je daar goed over nadenkt, dan weet je dat het juiste antwoord is het verdrag van Locarno. Dit verdrag. En daarin werden de grenswijzigingen in het westen van Duitsland na de Eerste Wereldoorlog werden daar geaccepteerd door middel van het verdrag van Locarno. Met deze mannen bij elkaar, met by the way, één van hen ook Mussolini. Hier zie je Mussolini. Ja, zo. Hitler was nog geen dictator van Duitsland. En Mussolini was nog met hele andere dingen bezig. En hij werd, zoals je ziet, ook geaccepteerd in de Volkenbond. En ook door de andere leiders, presidenten, minister-presidenten. Hij werd geaccepteerd. Pues, aceptación de cambio de frontera na Occidente después de la Primera Guerra Mundial a tuvo lugar con el Tratado de Locarno. Het westen van Duitsland, dat is hier ongeveer. Ja, en Frankrijk en België en Luxemburg kregen er dus stukken land bij. Allemaal in het westen. Ik hoop dat dit een duidelijk filmpje was. Ayo y te kirato.